Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Danny Pauwels uit Kerkhooi, die 7 jaar geleden begon als carnavalsdiscjockey. Maar Danny kroop achter de draaitoppers vandaan om samen met zijn pap in 2017 zijn allereerste carnavalshit Vastelovend is te produceren. En dat smaakte voor Danny Pauwels meteen nog meer. Ja, mijn papa houden natuurlijk vroeger het orkest, houden materialen. En toen ben ik ook gewoon proberen, heel klein. Ik weet nog mijn allereerste feestje, voor een verjaardagsfeestje. Heel leuk feestje, dat weet ik wie laat, maar nog 0 ervaring. En uiteindelijk, ja, het was zo'n mooi feest. Dus de draai is een liedje, de praat in de microfoon en de lui doen wat ze zegt. Dat is echt cool. En dat is net zoals nu steeds op een podium, allemaal die handjes omhoog en echt alle handjes gewoon omhoog. Ja, het mooier is, voor mij is dat kies je gewoon echt kippenvel van dat gevoel. Dat is echt zo heel mooi als je daar steeds en ziet staat. Ik heb ervaring opgedaan, ik stond voor de lui, meer afstand, maar dat is ook een reden waarom ik gewoon kort tot de lui kom. En dan zie je, wanneer ik dan met carnaval ging draaien, dan komen er heel veel artiesten en die stonden echt bij die lui. En ik stond maar in een hoekje gepropt ergens en ja, dat wilde ik ook. Dus ja, dit is echt een goede opstap geweest, want dan is ook die angst wat ze hebt, die vervalt uiteindelijk. Vastelovend is goed, geel, groen. 4, 5 jaar geleden was dat, denk ik, toen ik met Vastelovend goed heel ruim begon. En logo voor op het bedje, ik weet dat echt nog heel goed in Mallorca. Zei mijn vriendin, van dat liedje moet je een liedje maken. Heb ik dat gedaan en ben dan naar de studio geweest in Duitsland. En dat sloeg zo goed aan. Dus en dat was Vastelovend goed heel groen. En vanaf toen is het echt in 1 keer zo gegaan. En ja, dat smaakte dus echt nog meer. Het vullig is zo goed en de antwoord op. Nu ben ik rank kapot, ik kan nu echt niet meer. Wat deed het weer met mij? Ik was zo vol wie nog niet. Vastelovend is goed, geel, groen. Heeft die genre een naam? Nee, ja, weet ik niet. Nee, ik heb heel veel muziek van de Balleman. Ik produceer ook muziek voor Balleman. Dus het is ook dat ik heel erg in die hoek zit. Misschien, ja, ballercarnaval, ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Nee. Even voor de mensen die dat niet weten, wat is Balleman ook alweer? Balleman is ja, een plaats in Mallorca. Het is een eilandje, daar, een feestgebied. Daar komen alleen maar de Duitsers en dat is alleen maar feestmuziek. Dat soort muziek wat ik maak, ja, dat loopt door de hele dag. En dat is ook echt, dat is echt mijn muziek. Het is vooral, denk ik, de muziek en iets minder de tekst. Ja, de tekst. Wat ik bewust. Ik heb nu nog mijn nieuwe liedje, dat heet oh, oh, oh. Dat is bijna altijd een oh, oh, oh. Dat kan geen ringen. En mijn tekst, ja, ik ben niet van de diepgaande teksten. En geen zin om er na te denken, want dan ben je alleen maar de hele dag aan het schrijven. En ik heb het gelukkig druk genoeg. En het mooie is, als ik het kan onthouden, ik kan echt heel Limburg onthouden. Geloof me maar. Jullie zijn jullie weer Vastelovend. Het is echt geen rocket science. Het is gewoon makkelijk, het moet herkenbaar zijn. En wanneer ik dan ook bezig met een liedje ben, dan denk ik ook aan vreugde, wat past bij een bepaalde sfeer of de geest. Ja, ik kom elk jaar in Mallorca, wat past erbij, wat zit doorbij, of met de Vastelovend. Je moet ook wel echt durven om voor die lui te staan. Als ze er steeds, en dan steeds er voor 5.000 of 10.000 man, en dan steeds zo, ja, hallo, dan is het toch wel een ander dingetje dan tot zo steeds aan de durfs. En dat is wat we net ook over houden met die opbouw, zeg maar, die fase dat ik gedraaid heb. En echt die lui metgenomen. En nu staan ik, je kan ze me overal zetten, ik durf te zeggen, ik doe het gewoon. De vetste die van jou, die is weer aangebroken.
De hoofddoek natuurlijk, want het begint een stap in de Rode Hal. Hè, en daar passen weet ik hoeveel lui in. En dat is toch een beetje eng. En uiteindelijk start de kaartverkoop en dan kiest er een heel goed gevoel. En dan zie je toch dat wat ze ooit hebt gegeven aan de lui. Ja, ik ben ook heel vaak bij Lui Toes geweest. Daar hebben toen destijds, tijdens corona ben ik 29 optredens op 1 dag heb ik gedaan bij Lui Toes. En dat betaalt zich allemaal terug, dus de lui waarderen het wel allemaal. Dus uiteindelijk ze staan daar en ja, ik ben er heel erg blij mee. En wat zit er tegen mensen die zeggen, ja maar dit is geen vastelovend? Dat is gewoon de mening, want iedereen heeft zijn eigen vastelovend. Want die lui zeggen, ja, dat hoenpapa is vastelovend, hè? Dan zeg ik, ja, dat klopt toch. Maar vroeger zag je dus ook van die hoenpapa, ja, dat is toch geen vastelovend, dat kan niet. Ik vind vastelovend, al maak ze ik wat voor muziek. Als het voor dich vastelovend is feestmuziek, gezelligheid, want wat is uiteindelijk vastelovend? Voor mij is vastelovend gewoon gezellig zijn met vrienden, ene drinken, even de zorg vergeten, het hele jaar keihard werken en dan vastelovend. En als mijn muziek erin past, mogen ze mij natuurlijk boeken. Hè? En als mijn muziek erin past, mogen ze iemand anders boeken. Als het maar een gezellig feestje is, dat is het belangrijkste. Ik doe dat vooral wat bij mezelf ligt. Het is niet per se dat ik een doelgroep opzoek, eigenlijk helemaal niet. Dus ik wil vooral dat wat ik leuk vind, dat mag ik. En ja, dat dan best wel een breed doelgroep had, dat is alleen maar fijn voor mij. Dus nee, dat is niet echt specifiek dat ik ergens opspring of zo. Sommigen zeggen, ja, dat mag ze vast wel kapot, maar de moet ook denken, dat is een hele grote de jeugd, hè. Dat kent ze vast wel kapot maken, maar er is al zoveel muziek en lui die het doen. Maar ik spreek wel heel veel nieuwe lui aan. Als je ziet, hè, hoeveel kinderen, ik kom op heel veel scholen, zingen allemaal mijn liedjes, dus beter kan het toch niet, tot ze vastelof een leven houdt. En dan denk ik dat dat misschien wel in mijn droom zit, vooral vastelof een levend houden. En tot ze voor 50 jaar gewoon nog altijd de muziek van Beppie zingen en van alle artiesten in heel Limburg. Dan plaats ik dat in mijn droom. Vastelovend, hand in hand, bring ons samen een band. Door de eigen oude sfeer, zal verblijven keer op keer. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.